De politie kwam de 33-jarige vertochte van de moord op Marijke Heiltjes op het spoor, doet de man onhouden waar na een misleerde oerval op de Primera in Jesterwoude. Die had zijn mes lutsen en zijn zuske zei jild, hè? Ja, geld dan. En toen had mijn zuske mij erop. En toen ben ik hier achter de el kwam, toen had ik die piepen gepakt. En in die tussentijd bleek dus dat een klant die daar stond, bleek dus een agent te wezen. En die is naar hem daarom. Die had zijn van nou, kerst maar beter voortgaan. En toen is er hem dus omdraaid naar de deur om. En toen is die agent hem op een reg gesprong. Toen had ik met die piepen een paar keer op zijn handen slaan om dat mes kwijt te rijden. En toen ben ik met 3 man de boom opgesprongen en hebben we hem op een groenlijn. En toen binnen 4 minuten zit er achter in de auto weer voort naar het politiebureau. De dwarfsbewoners binnen Verromme, nood de politie lang omlet, een vertochte van een moord uit september vliende hier onhouden koer. Daar ben ik blij om. Ja, het speelt al lang en voor iedereen hier is het een goede zaak. Burgemeester Oosterman reageert op gelucht. Benamen omdat de vertochte verantwoordelijk lieket voor een gruttal oervallen met bedrieging. Wat heel erg speelt bij de meesten is, waar heeft het nou dien? En zit hij nog in uw mierskip? En kan dat nog eens een keer gebeuren? Zowel de overval als bij de moord. En als dat opgelost wordt, dan denk ik dat dat een stuk reist houdt, ja. In de vochtel, dat de vertochte met zijn ouders wennet, wordt al wachtend reageren. De familie hier net zo volle contact met het dorp. Ze wonen hier wel, maar verder kent eigenlijk niemand hen. Maar ze leven een beetje teruggetrokken. Wat voor mensen binnen het? Nou, dat zijn gewoon hele rustige mensen. Ja, daar zoek je gewoon niet achter. En ik vind het verschrikkelijk voor de ouders, want het zou je kind maar wezen die dat gedaan heeft. Lieke goed op burgemeester Oosterman als het nodig is voor sociale opvangzorg. Dat kan heel persoonlijk wezen, dat je bij een aantal mensen nog eens even op visite gaat, die op een of andere manier bij belutsen binnen. Het kan wezen dat er een hoop belangstelling is van hoe is het nou eigenlijk gong, dat je nog eens een keer praat met de mensen rond het moordplan van Marijke Heiltjes. Maar hoe je dat precies dan aanpakt, dat moet je van de situatie houden in je litten.